Tidjani, blij met een punt of teleurgesteld dat het er toch geen 3 zijn geworden? Teleurgesteld dat er geen 3 zijn geworden. Zat het erin in jouw ogen? Hadden jullie de grootste kansen? Ja, 100%. Ik denk, ja, het zijn gewoon een paar kansen die we gehad hebben. Grote kansen ook. Ik ga er niet in helaas. En ja, ik denk wel dat we de 3 punten mee naar huis hadden mogen nemen. Ja. Zeker. De grootste was van jouw collega aanvaller Cordoba. Die gaat om de keeper heen. Die bal die rolt heel langzaam richting het doel. Wat dacht jij toen je dat allemaal zag? Ja, ik denk het zal toch niet dat die speler hem nog van de lijn hield. Maar hij was helaas niet hard genoeg. En ja, daardoor kon hij hem nog van de lijn halen. En ja, helaas geen goal. Ja, los van dat jullie deze wedstrijd dan niet winnen, dat het gelijk spel wordt, lijkt me wel een heerlijke wedstrijd om te spelen als voetbal. Er zat alles in, energie, passie, beleving, mooie supporters. Ja, hoe heb je dat ervaren? Ja, supporters, volgens mij was het hele uitvak vol. We hoorden ze ook gelukkig, ook in deze volle Kuip. En ja, ik denk wat u zegt, dat alles erin zat. Passie, beleving, kansen, een rode kaart, gele kaarten. Dus ja, het was een leuke wedstrijd om te spelen. En we zijn natuurlijk ook gewoon blij met een punt. Alleen hadden 3 punten ook zeker ingezeten. Feyenoord krijgt na 25 minuten rood. Jullie hebben een man meer dan een uur. Hoe veranderde dat jullie spel aanpakken? En hoe vond je dat jullie dat deden, zeg maar, met een man meer? Ik vond dat we eigenlijk op het moment dat de rode kaart gegeven werd, ik denk volgens mij uit mijn hoofd de eerste kwartier, dat we echt domineerden met de bal. We hadden veel de bal, we lieten ze lopen, we creëerden daardoor ook kansen. En op een gegeven moment liepen we iets te ver achteruit. En dat gebeurde de tweede helft eigenlijk ook, waardoor we steeds een overtal nog steeds konden vinden met 10 man. En ja, dat hadden we iets beter kunnen aanpakken. Maar nogmaals, puntje zijn we ook zeker niet ontevreden mee. Ja, zeker ook omdat ik denk, want jullie werden richting het einde toch wat teruggedrongen. Dat ook fitheid op een gegeven moment een rol ging spelen in deze wedstrijd. Dat je merkt dat zo'n topclub gewoon fitter is dan jullie, of is dat niet zo? Ja, nee. Ik denk, ja, we zijn nu pas de eerste competitiewedstrijd. En wij zijn ook nog in het proces en in de groei. En ik denk dat het nog zeker nog, ja, het zal het zijn 1 of 2 speelrondes doet voordat iedereen topfit is. En ja, we groeien daar naartoe. En je ziet steeds dat de jongens het steeds langer volhouden. Dus ook ik. Ja. Dus ja, we gaan zeker voor de 6 punten de aankomende 2 wedstrijden. Ja, dit moet vertrouwen geven. Wat leren jullie nou het meest van dit soort wedstrijden spelen met deze nieuwe groep? Neem je iets speciaals mee terug naar Sittard? Nee, leuke ervaring. Kuip. Ja, puntje. Nogmaals wat ik zeg, 3 punten hadden ook wel leuk geweest. Maar ja, mocht niet baten vandaag. En nu Almere en Excelsior. Ja, je kan niet vooruitkijken, want je weet niet precies hoe die ploegen zijn. Maar toch, een punt hier en dan 2 van dat soort tegenstanders. Zou een mooie start kunnen worden. Hele mooie start. En ja, ik denk als we die 2 winnen, dat we dan hele goede zaken doen. En ja, zijn we in ieder geval beneden eventjes weg. En het seizoen is nog lang, dus ja, we zullen het zien. Danny Buijs, 0-0. Maar soms zijn 0-0 wedstrijden heel leuk en intens. En dit was er één vandaag. Ja, en dan kijk ik hem vaak door een iets andere bril natuurlijk, omdat je er direct betrokken bij bent. Maar ik kan me wel voorstellen dat een hoop mensen het zo ervaren hebben. Vond je een terechte uitslag achteraf gezien, ondanks dat er niet gescoord is? Het is heel moeilijk te zeggen. Ik zei ook net tegen de jongens, vaak geven we niet de beste analyse gelijk na de wedstrijd. Omdat je ook vanuit de emotie kijkt en door je eigen bril. Het zou kunnen. Voor mijn gevoel hebben wij wel de grootste kansen gehad. 2, 3 echt hele grote kansen. Maar Feyenoord heeft ook echt hun momenten gehad. Dus uiteindelijk kan ik wel leven met een gelijkspel. Zeker ook omdat ik vond dat Feyenoord fysiek een stap verder is gedurende de wedstrijd. Misschien ook logisch. En dat zij ook nog gewoon alles gedaan hebben om die wedstrijd te winnen. Dus hij kon beide kanten opvallen. Dus ik denk dat het wel terecht is dat beide ploegen dan een punt krijgen. Ja, voor jou als terugkeer trainer in de Eredivisie meteen echt een intense pot om mee te starten op deze manier, hè? Ja, lekker. Maar ik moet zeggen, het moet ook de norm zijn dat je deze energie elke minuut dat je op veld staat gaat brengen. Ja. Alles doen om een resultaat te halen en je maximale energie erin stoppen. En als die tank leeg is of je kan dat niet meer, omdat je vermoeid bent of het niet kan opbrengen, ja, dan is het beter om iemand anders op het veld te zetten. Maar die jongens hebben dat uitstekend gedaan. Een rode kaart na 25 minuten voor Feyenoord, dat verandert natuurlijk een hoop. Hoe verandert dat jullie optiek, jullie spelwijze en ja, hoe ging je daarmee om? Ja, er gaan natuurlijk andere situaties ontstaan. Je zag ook fases dat Feyenoord terug moest. Wij moeten dan in staat zijn, vind ik, om de vrije man te vinden. Om ook vaker aan het voetballen te komen. Ik vind dat we daar nog wel een stap in moeten maken. Want ja, je kan wel 11 tegen 10 op veld staan, maar wel iedereen moet meedoen. Anders heb je niks aan het overtal. Als er 2 of 3 niet meedoen, ja, dan ben je weer snel de bal kwijt. Moet je weer verdedigen.
En we moesten op een iets andere manier, vond ik, gaan verdedigen dan tegen de 11 van Feyenoord. En dat hebben we getracht. En ik moet zeggen, dat gaat niet allemaal goed. Dat zou ook raar zijn na 6 weken. Als ik gewoon kijk naar de intenties van de jongens en de bereidheid, dan ben ik daar wel heel tevreden over. Want dat is uiteindelijk de basis om dat verder te gaan ontwikkelen. Ja, op het einde zie je natuurlijk wel dat de vermoeidheid toeneemt. Ook logisch in zo'n eerste wedstrijd. Was je daardoor verrast of vond je dat logisch? Hoe heb je ernaar gekeken vanaf de bank? Ik vind het, als ik het gewoon nuchter analyseer, logisch. Omdat je speelt tegen een topclub, dus je moet op de toppen van je tenen presteren. Je moet snel handelen binnen de lijnen met je voeten, maar ook vooral met je hoofd. Want het gaat continu door, je moet continu aanstaan. Omdat Feyenoord gewoon van een hoger niveau is. Die zijn gewend om in een hoog tempo te spelen. En fysiek weten wij dat we nog enorme stappen moeten zetten. Omdat we gewoon een hoop jongens hebben die heel lang niet gespeeld hebben of later in de voorbereiding zijn ingestroomd. En als je dan tegen een Feyenoord moet die al een officiële wedstrijd in de benen heeft. Dan is het logisch, denk ik, op het einde dat je dat krijgt. En ook omdat ik vond dat we in fases de bal te snel kwijt waren. En dan moet je weer verdedigen. En dat vraagt heel veel. Dat hebben ze gedaan. Maar we hadden dat misschien beter, ook in sommige momenten beter kunnen voorkomen. Ja, je had hem kunnen winnen, misschien moeten winnen. Je had hem ook zomaar nog kunnen verliezen als er een strafschop was geweest. Ik bedoel, dat alle kanten op gekund. En een puntje moet je er maar tevreden mee zijn, denk ik. Hè? Vooraf zeker. Nu nog steeds het grootste gedeelte. Ergens kriebelt het wel dat je denkt, ja, tegen 10 man, een paar hele grote kansen gehad. Maar aan de andere kant, als het glas voor de helft gevuld is, dan moeten we maar zeggen dat die half vol is in plaats van half leeg. Dus dat doen we bij deze ook. Ja, tot slot. Wat leer je nou ook van zo'n wedstrijd en wat leren die jongens van meteen zo'n eerste wedstrijd van de Eredivisie in de Kuip? Ik bedoel, het lijkt me ook heel leerzaam voor die spelers. Ja, natuurlijk. Tempo ligt hoger. Aan de bal moet je sneller handelen, kleinere ruimte. Er wordt zoveel gevraagd, fysiek. Dus jongens die de ambitie hebben, en die hebben we een aantal die naar een hoger niveau willen. Ja, dan zijn dit hele mooie ervaringen om te zien wat je bij zo'n club elke week moet brengen. Er zitten heel veel mooie leermomenten in. Ook voor ons als team, zo simpel is het. Dus dat is alleen maar mooi.